zo'n soort ansichtkaart. Met die Maria's op. Ik zeg, god, dat is mooi. Ja, ze zegt, je weet toch wel wie dat is? Ja, dat is Maria. Ja, ze zegt, maar weet je waar het ook is? Ik zeg, nee, dat is gewoon Maria. Als je naar de overkant bij Split, dan heb je een plaats, dat is Medagorge. Ja. En daar heb je net zoiets als Fatima en Lourdes. Een bedevaartplaats. Daar is Maria ook verschenen. Daar zijn we naartoe gegaan. En daar is net zo'n kermis als een Lourdes. Daar kon je alle kaarten in de toestand en kaartjes kopen. Maar ik heb daar een ansichtkaart gekocht en die heb ik meegenomen. Ik was ontzettend geroerd door dat serene beeld van deze Maria. Zo ingetogen in zichzelf. Ja. En toen ging ik verder. En dat is bij ons in de familie een keer gebeurd. Dat Maria de zus heeft een kind verloren. En daar gaat dit bakje over. Want die littekens op haar gezicht, dat zijn doorn. En als je goed telt, dus je moet naar mijn bakjes altijd heel goed kijken. Als je goed telt, zie je dat het er 33 zijn. En Jezus is 33 jaar geworden, zeggen ze. Dus hoe je ook over Maria denkt, hoe sereen die vrouw ook is, het is gewoon een moeder die haar kind verloren is. Want ik ben dus opgevoed in de traditionele christelijke stijl. Als je dus, Jezus fantastisch, Maria fantastisch, dat is gewoon een moeder die de kind verloren is. Weet je wel? Dus die verschrikking die je mee kunt maken in je leven, die heb ik dus proberen weer te geven. Ook zij, in al haar serenheid, heeft dus gewoon littekens.